Wagwan, is je boy die ongelooflijk. En we zijn in de Kinkerstraat. En we gaan kijken of de mensen hier op de hoogte zijn van Nieuw Amsterdams. Kom mee. Bent u bekend met het woord blauw? Nee, sorry. Ik weet het niet. Blauw? Nee. Blauw? Moet ik de betekenis zeggen? Ja. Een blauwtje geloof. Dat je niet drinkt. Een blauwe knoop. Blauw, een ander woord voor politie. Niet in mijn tijd, in ieder geval. Wat gebruikten ze in uw tijd? Smeres, kit. Skoto. Popo. Maar waarom kun je niet gewoon politie zeggen? Moet je blauw zeggen? Dan valt het minder op als je zegt, hé, hey, blauw. Dan denkt iedereen van ja, hoor, wat zegt hij? Sommigen hebben geen respect voor de politie, hè. Vind ik jammer. En wat is uw verhouding met de politie? Zeer goed. Ja. Slecht. Heel en waarom? Omdat ze vaak hun macht tonen, terwijl het niet nodig is. Waar ga je naartoe als je auto wordt gestolen? Waar ga je naartoe als je wordt gerold? Nog nooit een boete? Nee, helemaal niks. Helemaal niks? Nee, ik ben hartstikke braaf. Wee wee. Goed, dank u wel. Bent u bekend met het woord feunen? Feunen? Feunen. Die voetbal bij Ajax? Ja, voor mijn haar. Vrouwen feunen altijd? Feunen in de huurbak, ja. Lekker met z'n allen hard gaan. Ja. Lekker feunen. Feunen. Een ander woord voor chillen. Relaxen of ontspannen. Wat doet u dan als u aan het feunen bent? Op de bank hangen. Alleen? Filmpje. Nee, met mijn vrouw. Filmpje erbij. Ik hoor toch eerder dan een soort van lekker gaan dansen of zo. Lekker keihard gaan dansen. Gewoon chillen, maar ergens, man. Met vrienden of zo, man. Ja, toch? Drank en drugs. Ja, zulke dingen kan ook erbij horen natuurlijk. Ik denk dat je weer eens hebt gekeken naar een nieuwe aflevering van Nieuw Amsterdam. En vond jij dit een leuke video? Laat dan een like achter en zet in de comments welke woorden ik zou moeten bespreken in de volgende video. Ciao!